Het zit de Fralje net mooi. Vliegend seizoen wienen er al de perikelen hoe het wol als net terug in met Fraljesvoetbal bij Heerenveen. Dit hier gaat dat net oorswest. Op dat is trainer Peter Meinersma er heel de competitie mee ophouden. Hij kreeg een aanbod uit Libanon dat er net weigerde koer. Maar dat het dit seizoen sportief net goed gaat, had ik andere redenen. Is het al een beetje een team, dit team? Als ik eerlijk moet zijn, ik vind het niet. Er zijn heel veel groepjes. In de zin van, ja, die is bij elkaar, die is bij elkaar. Dat is ook helemaal niet erg, maar op het veld moet je nou wel een team zijn. En dat is vaak in dit seizoen het geval niet geweest. En daardoor zie je gewoon dat wij onderaan zijn geëindigd. Ja, goed, wij hebben natuurlijk een hele jonge ploeg. Een ploeg die op laatst pas bij elkaar gekomen is. Hè? Want ze zouden eerst stoppen, toen nog een doorstart. Dus dan krijg je meisjes van 15, 16 jaar erbij. Ja goed, dan hoop je het hoogst haalbaar. Dat zou derde kunnen zijn, maar goed, dat zijn we niet geworden. Doordat de nog maar 21-jarige Sherida Spitsen nou al dwaande is maar haar 5e teleurstellende seizoen in de Eredivisie bij Heerenveen, zal ze nou eens omzien naar een orenclub. Ja, klopt. Dat is ook uiteindelijk mijn doel om gewoon helemaal te voetballen doe ik nu ook wel. Maar niet echt voor heel veel geld. Dus dan zal ik toch naar het buitenland moeten. En dat wil ik ook wel graag. Dat ligt mijn ambitie ook wel. Maar ik ga mijzelf niet aanmelden bij een club in het buitenland. Dus ja, ik ben nog maar 21. Dus die tijd komt nog wel. Ja, Twente is toch de enige die wel wat betelt in Nederland? Ja, klopt. Dus ja, misschien komt daar nog iets van terecht. Dat ik daar nog iets van hoor. Dus we gaan het zien. Boven dat is het nog heel iets de vraag of Heerenveen volgend seizoen wel een team in de Eredivisie had. De club had de stekker eruit lutsen en de vrouwen zullen nou verder in een aparte stichting. Alle seizoenkaarthouders krijgen kwatten een brief dat ze donateur willen willen om het team financieel te stipjen. Maar trots zulke acties had het nieuwe stichtingsbestuur goede hoop op een terugstaat. We hebben alles wikt en wogen en wij hebben in ieder geval aanwijzingen dat we in ieder geval genoeg geld binnenkrijgen, dat het van waar komt.